Ja, Jurie de Kevit, het zijn een paar moeilijke weken geweest, maar vandaag de band gebroken. Ja, maar ik denk dat ik al enkele weken minder goed speelde. Ook vandaag was niet mijn beste wedstrijd, maar ik score en dat doe altijd deugd. Maar het belangrijkste is de 3 punten. En nu moeten we gewoon voortdoen, want we staan maar 5 punten achter de eerste. Of ik weet niet wat de resultaten zijn, maar het is nu nog lange weg te gaan, dus positief blijven. En beschrijf je doelpunten eens even? Ja, ik krijg de bal van Mo links. Ik kom binnen, ik geef hem aan Rob en Rob geeft hem terug. Dan heb ik mijn eerste dribbel een beetje geluk en dan punten ik hem binnen en voilà, goal. Hoe kijk je nu naar de rest van het seizoen? Hoe zie je de rest van het seizoen tegemoet? Maar ik denk ja, behalve op Vizé, op Lommel en hier thuis tegen Virton, waren we sterk bezig. Geen topper verloren thuis, dus nu moeten we gewoon weer vertrouwen, goede stage doen en dan er tegenaan gaan. Wat ga je doen in de winterstop met de vrije tijd? Ik ga Canarische eilanden met mijn grootmoeder, mijn moeder en mijn vriendin.